En dan is het maaitijd, of lente, het is maar correct wat je wil, maar dan is het uiteindelijk simmer. Zo wie het juurt al en ze zult de komende dagen niet wezen. Mensen, het wordt warm, oont en mooi het Peerske-weekend. Allereerst toen en vannacht, dan hebben we het ook vrij helder waar, misschien hier en daar wat diesenig, maar ik denk dat dat wel een beetje afvalt. En verder is de temperaturen zo'n ontalve graden, de hoogste temperaturen toch wel op de eilonen. En dan de wind, die is vrij sterk joen en vannacht. Komt uit het oosten en zuidoosten waai en die is matig en vrij krachtig, de vrij krachtige wind in het kust- en waardgebied. Ja, en dan morgen oedai, dan is die simmer er. Dan is het gewoon simmerwaar, dan is het warm, dan hebben we zinnen, flink wat zinnig. En dan hebben we door temperaturen tussen de 20 en de 23 of 24 graden. De hegere temperaturen verder op de provincie. De wat legere temperaturen direct aan de kust. En de wind uit het oosten en zuidoosten waai, maar let op het dag wat meer noordoost. En dan krijg je toch wel even wat verkoeling aan zee. Maar het is prachtig waar. En de wind zwak. Op zijn heest matig en dat is het dan ik. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Baasje, toontje, vreed, 3 dagen op Marietje, maar zinnen en nog eens een keer zinnen. En simmerwarmte, maar zo'n 23 graden gemiddeld, dan kan het op plakken 24 of 24 graden worden. Hoe simmerwaar sprutsen. Dat waartype zet in het weekend denk ik wel terug. Misschien wat meer bewolking in het weekend, maar de Peerske zuchterlijk warm uit. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.